In 1973, toen het opgericht werd, werd het taalcentrum genoemd. Dus we bestaan dit jaar 50 jaar. Wat begon als een kleine hogeschool met de nadruk op economie en handel, groeide uit tot een internationale universiteit. Met duizenden medewerkers en tienduizenden studenten. De universiteit is in de loop van haar bestaan steeds internationaler geworden. En in die trend paste ook het aanbieden van talenonderwijs aan studenten en medewerkers. In 1973 was het nog de Katholieke Hogeschool Tilburg, met natuurlijk vooral economie als speerpunt. En ik heb begrepen dat in die tijd was er een economische opleiding en die had een internationale specialisatie. En in die opleiding waren 2 taalvakken verplicht. Daarvoor waren natuurlijk taaldocenten nodig. Er zijn toen taaldocenten geweest in 5 talen: Nederlands, Engels, Duits, Frans en Russisch. Je zag toen ook dat er een sterke focus in die vacaturetekst werd gezet op de kennis van het Frans van het toenmalige hoofd. En dat had te maken met dat 50 jaar geleden Frans toch ook echt wel de lingua franca en de wetenschapstaal is. En dat is nu ondenkbaar natuurlijk. Okay, let's do some pronunciation practice. Have you heard the password, Shirley? Have you heard the password, Shirley? The early bird catches the worm. The early bird catches the worm. There are worse universities in Tilburg. There are worse universities in Tilburg. Het Language Center biedt volop gelegenheid tot het leren van andere talen. Maar waarom is het eigenlijk een onderdeel van de universitaire opleiding? Bij een academische opleiding hoort dat je informatie kunt verwerken, dat je er kritisch naar kunt kijken, maar dat je daar ook je mening over kunt geven. Dat zijn vaste onderdelen van een academische houding. En dat hoor je niet alleen in je moedertaal te kunnen doen, maar op deze tweetalige universiteit ook in het Engels. Ja, taal is heel belangrijk, maar taal is helaas ook een proces wat je echt moet doen. Ik bedoel, je kan niet een handleiding lezen hoe je bijvoorbeeld een academische vaardigheid ontwikkelt. Je moet het doen. Je moet het ontwikkelen, je moet het verbeteren. En dat is een kwestie van heel veel kilometers maken. Naar aanleiding van een gelezen artikel leek het mij interessant om te onderzoeken of de Duitse bezetting 4045 van invloed... We zijn een tweetalige universiteit. English first vaak of niet? Dat ligt er een beetje aan met welke faculteit je spreekt. Het officiële taalbeleid van de universiteit is gericht op tweetaligheid. Dus beide talen zijn eigenlijk even belangrijk. Maar er zijn ook wel faculteiten waar het Engels toch wat meer English first is. Ja, want je zou ook kunnen zeggen, als we alles in het Engels doen, dan sluit je niemand uit. Dat zou je kunnen zeggen, maar daar is een wet die dat verbiedt. De WHW, dat is de wet op het hoger onderwijs waar wij allemaal onder vallen, die geeft toch ook wel degelijk een importantie voor het Nederlands aan. Als je van buiten Nederland komt en je wordt geconfronteerd met het Nederlands, hoe gaat dat? We hebben heel veel internationale studenten en 2 keer per jaar begint er hier weer een nieuwe ronde van cursussen Nederlands als tweede taal. En wij merken dat die ontzettend populair zijn onder internationale studenten. Dat doen ze echt vanuit een motivatie, niet omdat het verplicht is in hun curriculum. Dus ik denk dat het Nederlands best heel populair is. En dat begrijp ik ook wel. Die mensen komen bijvoorbeeld uit Denemarken voor een half jaar naar Tilburg toe. En als ze dan teruggaan naar hun universiteit of naar hun stad, dan zijn ze toch een beetje de ambassadeur van Nederland. En daar hoort ook taal bij. Is Nederlands moeilijk voor buitenlandse studenten? Is het een moeilijke taal? Ja, elke taal is moeilijk of elke taal is makkelijk. Voor een Duitser is Nederlands ontzettend makkelijk en voor een Chinees is het verschrikkelijk moeilijk en het ligt daartussenin. Natuurlijk zijn er, naarmate de afstand van je moedertaal tot het Nederlands groter is de taal moeilijker. Maar er zijn ook wel van die fabeltjes toch wel dat Nederlands dan een van de moeilijkste talen van de wereld zou zijn en volgens mij is het onzin.